Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat vandaag de schoolexamens beginnen. Het centraal eindexamen voor VSBO, HAVO en VWO-leerlingen begint vandaag. Op Curaçao gaat het in totaal om 1870 examenkandidaten van in totaal 24 scholen. Ze buigen zich in de komende 3 weken over hun examens die bepalen of ze hun huidige opleiding met succes afronden. En het grootste aantal scholieren komt van het voorbereidend secundair beroepsonderwijs, oftewel VSBO. Dit jaar is het voor de 21ste keer dat er voor het VSBO centraal eindexamens worden afgenomen. De minister van Onderwijs wenst alle examenkandidaten, ouders en scholen wijsheid, sterkte en veel succes. De overheid moet voor alle burgers zorgen, dat zegt de demissionair minister van Sociale Zaken, Arbeid en Welzijn, mevrouw Dayanari Sien-Aline Roosendaal. Het is de taak van de overheid als een verzorgingsstaat te zorgen voor de zwaksten in dit land. Uiteraard binnen de grenzen van de wet. Ze weet of ze denkt en ze is ervan overtuigd dat dit weerstand oproept, maar we moeten hierin standvastig blijven, aldus de minister. Het ministerie wil in eerste plaats erkend worden als een instantie die zich inzet voor het faciliteren van fatsoenlijk werk voor de jeugd van het eiland. Alleen op die manier dragen ze bij aan het gevoel van trots van burgers om in staat te zijn voor zichzelf en hun gezin te zorgen. Dat is volgens haar het belangrijkste taak van het ministerie. Fatsoenlijk werk, zeker voor de jongeren. Dodenherdenking op Curaçao. Op Curaçao vond zondag 4 mei de jaarlijkse dodenherdenking plaats. Tijdens de plechtige ceremonie bij het monument der gevallenen aan de Waaigat werden zowel militairen als burgers herdacht die tijdens de Tweede Wereldoorlog om het leven zijn gekomen in oorlogssituaties en bij vredesoperaties daarna. De ceremonie begon om 9 uur 's ochtends en militairen van Defensie verzorgden het ceremonieel. CFT hamert op meer informatie. Het college Financieel Toezicht heeft in een brief aan de minister van Financiën verschillende punten opnieuw aangekaart. Daarbij gaat het onder meer om het financieel beheer en de collectieve sector. In de brief geeft het CFT aan dat er in het 4e voortgangsrapport, en dat is de meest recente reportage over de roadmap, informatie ontbreekt. Het CFT wil dat de roadmap een zeer belangrijk onderdeel vormt van het kader van de verbetering van het financieel beheer van het land en wil daarom dat de minister meer informatie daaraan geeft, omdat het anders voor het CFT niet goed is om alles te controleren. Opnieuw moord op Sint Maarten. Op Sint Maarten is zaterdagavond een man om het leven gekomen bij een schietincident in Philipsburg. Het eiland heeft sinds ruim een jaar te maken met opvallend veel schietincidenten. Ook dit jaar zijn verschillende mensen om het leven gekomen bij schietincidenten. Deze schietpartij vond plaats bij een tankstation aan de Bush Road. Rond 9:15 werd bij de politie meerdere schoten gemeld en toen de agenten ter plaatse kwamen troffen zij een man zwaar gewond aan op de grond. Ambulancepersoneel kon niets meer voor hem betekenen. De man overleed ter plaatse aan zijn verwondingen. De dader, volgens getuigen, schoot op de man en ging er daarna rennend vandoor. Hij is nog voortvluchtig. Verhoging vakantiegeld op agenda. De vakbonden die vertegenwoordigd zijn in de Centrale Commissie van Vakbonden wachten deze week op een reactie van minister Charlton Hato over hoe het staat met het wetsvoorstel om de vakantietoelage te verhogen naar 8%. Hierover vond een overleg plaats vorige maand, maar die vergadering werd opgeschort. En later deze week op 8 mei willen de vakbonden weer met de minister praten over het verhogen van het vakantiegeld. En ook een duidelijke reactie van de minister op dit punt. Mooie CU-viering in Bandabau. Gisteren vond in Bandabau de CU-optocht plaats en daarmee is zeg maar de CU-periode afgerond. Er deden in totaal 26 groepen mee. En minister-president Pik Pisas verzorgde de aftelling aan het begin van de optocht. Aan het begin moest de politie ingrijpen omdat er ruzie ontstond onder de toeschouwers over de plekken waar ze konden staan.
Er gelden geen precario-regels bij de CU in Bandebouw. Misschien een idee voor volgend jaar, want de politie moest ingrijpen om de orde te herstellen. Voor de rest was het een heel kleurige, vrolijke, mooie viering. En waarmee we aan het einde gekomen zijn van weer een prachtige aflevering van CU dit jaar. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Curaçao bij de bijeenkomst Empower Her. Dat vond afgelopen zaterdag plaats bij Sunscape en het is een evenement die onder de titel Fierce and Fabulous gewijd was aan de empowerment van vrouwen. Dit met als doel om onze gemeenschap te inspireren, informeren en versterken. Er was een grote groep dames aanwezig. De organisatie Empower Her wordt geleid door Miraila Bernardina Theodora. En zij zei dat er in eerste instantie blij was dat zoveel vrouwen tijdens de bijeenkomst aanwezig waren. Ze hebben ervoor gekozen om zichzelf op de eerste plaats te zetten. En dat is een essentiële stap naar een leven met meer betekenis. Mooi initiatief. Dan gaan we naar iets heel anders. Er vond afgelopen zondag in Nederland een kinderherdenking plaats. Dat gebeurde bij Madurodam en het vond voor de 10e keer plaats. Deze kinderherdenking is zeg maar de kindervariant van de dodenherdenking die op de Dam in Amsterdam plaatsvond. En waarbij wordt stilgestaan van alle mensen die hun leven hebben gelaten in de Tweede Wereldoorlog en daarnaast bij oorlogssituaties en vredesoperaties. We spraken met Dorien Korsten van de Kinderherdenking Nederland. Zij legt uit dat er veel kinderen aanwezig waren die op die manier ingaan op de herdenking van oorlog. Het ging ook over oorlog, maar het was vooral ook een hele mooie herdenking. Maar het gaat eigenlijk heel erg over het besef van vrijheid. Dat zijn dus mensen die hebben gestreden om te zorgen dat die oorlog stopte. Om te zorgen dat wij hier in vrijheid kunnen leven. En als kinderen dat begrijpen, dat er een oorlog is geweest. Maar dat zij er ook wat om bij te dragen om de vrijheid te laten voortbestaan. Ja, dat is eigenlijk ons doel met deze kinderherdenking. En we laten niet alleen kinderen aan de praat die wat vertellen over de Tweede Wereldoorlog, maar ook kinderen die zelf een oorlog hebben meegemaakt. Bijvoorbeeld in Syrië of Oekraïne. Is dat een heel zware dag voor de kinderen, die herdenking? Of is het ook heeft het ook een vrolijke noot, zeg maar? Nou, het is natuurlijk altijd in Madurodam, een stadje met een glimlach. Gisteren ook was het gewoon heel mooi weer. Dus je merkt wel dat iedereen is in een positieve vibe. Maar kinderen kunnen ook zich inleven. En ze snappen echt wel dat we herdenken. En ze maken herdenkingssteentjes. En dat zijn echt wel uitingen van... Nou, wij snappen dat we een eerbetoon brengen. We snappen dat het heel bijzonder is dat mensen hun verhalen vertellen. En er staan gewoon echt 6000 mensen, waarvan 2/3 kind. Dus er staan gewoon 4000 kinderen te luisteren naar verhalen die gedaan worden door andere kinderen.
Ja, en dat maakt het gewoon heel indrukwekkend. En kinderen kunnen dat prima handelen. Hartstikke goed. Nou wordt Madurodam natuurlijk is opgericht door de familie van George Maduro, op Curaçao geboren. Welke rol speelt George Maduro nog bij deze kinderherdenking? Nou, heel veel, omdat het verhaal staat symbool voor het verhaal van velen. Dus dit is herdenking en elk jaar bij elke kinderherdenking wordt zijn verhaal op een manier aan de kinderen verteld. En omdat het een verhaal is ook van hoop. Hij had kunnen ontsnappen uit de gevangenis, maar doet dat dan niet om andere gevangenen te helpen. En wordt dan opgepakt en naar Dachau afgevoerd. Maar elke keer doet deze man bijzondere daden voor een ander. Ja, en dat is zo inspirerend en indrukwekkend. En ook voor de kinderen van nu. Later deze maand zal op Curaçao het George Maduro Museum worden geopend. U zult daar nog meer van horen, maar daarvoor komt Dorien Korsten ook naar Curaçao, omdat het nog steeds voor Nederland en Curaçao een zeer inspiratieve persoon is. George Maduro, omgekomen in de Tweede Wereldoorlog. We gaan dan nog naar internationaal nieuws, want er zijn 13 ontvoerde mijnwerkers dood aangetroffen in een Peruaanse mijn. Dit weekend werd dat bekend. Het gaat om een mijn in het noorden van Peru, in de regio Patas. De mijnbouw is een belangrijke economische sector in Peru en er vindt veel economische activiteiten plaats. Maar dit ging over een ontvoering van 13 arbeiders. Ze zijn ontvoerd door illegale mijnwerkers in samenwerking met criminele elementen. De slachtoffers werkten voor een bedrijf dat diensten verleende aan Poderosa. En dat is een belangrijke goudmijnexploitant die genoteerd staat aan de beurs van Lima. In de afgelopen maanden was Poderosa herhaaldelijk het doelwit van gewapende groepen die zijn gelinkt aan illegale mijnbouw. Volgens de familie moet er gerechtigheid komen voor de moord op de mijnwerkers. En Peru, zo blijkt uit verschillende berichten, wordt momenteel geteisterd door een golf van afpersing en geweld. Dat heeft ertoe geleid dat er in verschillende delen van het land al de noodtoestand is uitgeroepen. Het ministerie van Binnenlandse Zaken heeft onderzoekers van georganiseerde misdaad ingezet om deze specifieke zaak te onderzoeken. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. En dat doen we morgen weer en ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste, tot ziens. Dag.